Pak aan de zijkant een strook haar en ik leg die naar voren. Daarachter ga ik het lint vastzetten met een schuifspeldje. De voorste pluk verdeel ik in 6 plukken. De meest linker pluk gaat onder 1, over 1 en dan onder de strengwol. De meest rechter pluk gaat over 1, onder 1 en dan over het wol. Aan de bovenkant pak ik er een pluk bij en samen gaan ze onder 1, over 1 en dan weer onder het wol. Ook bij de onderkant pak ik er een plukje bij. Samen gaan ze erover, eronder en dan over het wol. Rechts gaat er over, eronder en over de wol. De linkerpluk gaat eronder, erover en onder het wol. Ik vleg nu gewoon door met de plukken die ik heb. Links gaat eronder, erover en onder het wol. Rechts gaat erover, eronder en over het wol. Ik gebruik hier het wol om de vlecht af te werken. Deze vlecht kan je ook lostrekken. Doe dit van beneden naar boven. Net zolang totdat jij het leuk vindt. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee.